De manlju van de oelenwerkgroep doggen er alles aan om de oelen te redden. Ik op gevaarlijke plakken, liek als in de bermen bij Riekswaai aan. Daar zitten een soort veldmoezen en dat is de ideale jachtgroen voor de oelen. Maar het gaat heel vaak net goed. Komt er zo'n grote vrachtauto voorbij, platte oelen. Al die verkeersslachtoffers die hebben we geregistreerd, hebben we op kaart gebracht van alle oelen die deervallen binnen langs de kant van de dik. En vooral op deze dieken, Fjouwbaansdieken, daar wordt 5 keer z'n volle deerrieden aan oelen. Schande, vindt de jong. Hij ziet het al 4 een oplossing om de oelen van de hectometerpijltjes uit te krijgen. Maar liefst 22 opzetstikjes binnen al betocht. En misleren. Deze roofvogels lieten haar een keer op keer net foppen. Maar de 23e variant werkt het wel. Een opzetstik zonder stiekels wordt jood bij de A-zoon op de pijltjes monteerd. Maar nu kunnen we er net meer op zitten. We maken er een oude plak op zitten, daar op die peel. En mocht er dan over de dik vliegen willen, het er hechten om naar de andere kant te gaan. Koopmans is grutsk op de oplossing die hij betocht had. En het idee lag uiteindelijk dichtbij. In het hinnenhok in zijn tuin. Wij hier tussen in het hinnenhok een voerbak. En boven die voerbak zit een raljende stok. En als een hin op die voerbak zitten gaat, raalt er van die stok. Nou, dat heb je tapast. Ik denk van, dat moet toch kennen. Want van het verliezen kan je wat leren. Er worden als proef 60 pjalen delzet. Tussen Oertrup en Beetse Zweg. We filmen het, we gaan het met volcamera's gaan we het volgen. Slag het dan wordt in die nieuwe rotondes in de Jouren wordt het daar direct aanpast.